laat ik het zo zeggen, het klinkt misschien allemaal heel veel op gevoel en dat soort dingen. Maar ik vind het ook belangrijk dat de dingen goed onderbouwd zijn en tastbaar zijn. En dat er van daaruit een goede cijfermatige onderbouwing ligt voor alles wat er gebeurt. Ja. Dus daar zie je continu gaten vallen en kunsteling. Of je ziet het probleemoplossend vermogen in functies gereduceerd worden, zodat er veel meer volume gemaakt kan worden. Maar het echt expertise en mensen aan je binden, zodat je van daaruit ook een mooi ecosysteem met elkaar kan hebben. Dat is denk ik een essentiële vaardigheid waar wij een onderdeel in brengen om daar een probleem op te lossen. En dat betekent ook dat je als organisatieontwikkeling stappen te maken hebt. Dus talentontwikkeling gaat niet zonder organisatieontwikkeling. En organisatieontwikkeling gaat niet zonder talentontwikkeling. En die twee elementen lostrekken en apart organiseren, zodat ze later vanuit leiderschap samen kunnen komen. Dat is mooi. Ja.